op een donkere, kille nacht. Mijn hart was mug. En ik dacht om dingen dat de mensen na sinds lang vergeten zijn. Knikkenbollend, mijn hart dat sliep. En ineens hoor ik een vriend gepiep, een soort getok, een vriend geklop in een keer. Dat was al. En niks ging meer. Dat was toen tien en tamer. Ik kost mijn eigen niet verwarmen. Ik zag het hartvuur staren, de sintels in het vuur. Hey, hoe zwaar de uren die dat telde. Mijn verstand kost mij niet helpen. Dat kost mijn bloeiend hart niet stelpen. Want mijn liefste is naar ons niet hier. En dingelen fluisteren naar een naam. Lilian, zeggen ze zocht een teer. Ze komt niet terug. Nee, nooit niet meer. En de gordijnen die bewogen van beneden nog van boven. Ik rilde en ik trilde. De trok die het trok mijn lijf en leden deur. En daarmee, om het rillen van mijn hart was dat ik toen zei. Het is de dingen zijn. Ja, ja. Die stond hier iedere keer. De dinges van die neffen, die stond hier keer op keer. Dat is al. En niks meer. Ik dacht dat hij goed geweest. Ik pakte al mijn moed bij hem. Meneer, zei ik, of madame. Sorry, hè, maar zo zit het hier niet. En ik dacht... Ik dacht dat ik sliep. En ineens hoor ik haar kloppen, hoor ik haar zochtjes tokken. Maar dat was zo zacht, meneer. Ik dacht, was dat? Toen opende ik de deur tot op een keer. Donker, maar niks meer. En in die donker stond ik te teuren. Ik stond te peren en te gluren. Was deze een droom, een nachtmerrie? Er weer geen enkel woord gesproken. De stilte weer door niks uitbroken. Tot... Lilian? En dat was ik die dat zei. Ik noemde haar een naam in één keer. Dat was al. En niks meer. Ik ging terug mijn kamer in en op de nieuw dat in het begin hoorde ik dat kloppen op mijn raam. Ik kon het niet meer aan. Ik gooide al mijn ramen open en toen, gelijk een grote, wandelde een raaf mijn kamer in. Hij drentelde waar rond en kroop toen op een leer die dat er stond. Hij kroop naar boven op die leer. Zwagend zat hem daar. En niks meer. Die zwarte vogel keek me aan. Ik voelde me een tikker gaan. Mijn ziel die brandde in mijn lijf. Ik wist met mijn handen geen blijf. En om die stilte te doorbreken, zei ik, vogel, zwarte vogel, jij zit daar hoog, gelijk een heer op zijn troon. Op zijn troon. Maar mag ik weten, uw naam, meneer? Toen sprak die vogel nooit meer. Nooit meer. Het klonk zo raar. Het was die toon, alsof dat zijn ziel in die drie woorden woont. Toen kwam het besef, deze is een droom. Die raaf daarboven, onbewogen. Die raaf daarboven, op die leer. En morgen vroeg zal ik ontwaken, muug, met een hart vol zeer. En die raaf zal zijn verdwenen. Toen sprak die vogel, nooit niet meer. Mijn gemoed, dat kropte. Ik kreeg een krok. Was die vogel soms de dood? Die van God gezonde mij ter zalving van mijn ziel rond de troost kwam brengen? Of was mij een tijd gekomen om bij Lilian te wonen? Zal ik ooit verlichting vinden? Mijn Lilian, zo zacht en teer. Ik wilde niet vergeten, maar rust en vrede vinden. Toen sprak die vogel nooit meer. Ga, vuile vogel, riep ik toen. Maak dat je weg bent, laat mij doen. Hold aan een bek die je in mijn hart gestoken hebt. Uit mijn lijf, ga weg van hier. Geen woord van wil ik nog horen. Laat mij hier in vrede wonen. Vuile vogel, zwart en fier. Maak dat je weg bent, weg van hier. Toen sprak die vogel nooit meer.
die nooit verhoort, die nooit niet moeft, die zit daarboven op die lier, ongenaakbaar. En in zijn ogen zit een schaar van duivels die in God geloven. En de lamp die dat er hangt, gooit zijn schaduw op de grond. En in die schaduw drijf ik rond. Ik dobber stilletjes heen en weer. En nooit zal ik nog vrij zijn, nooit